Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De Extra weet vandaag te melden dat achter de schermen wordt gewerkt aan het stopzetten van de werkzaamheden van 8 internationale Venezolaanse banken op Curaçao. Het heeft allemaal te maken met de de-risking van ons monetaire systeem. Dat betekent dat de risico's verminderd moeten worden. De 8 internationale Venezolaanse banken zouden een risico vormen voor ons monetair systeem. Een ander voorbeeld van die de-risking is onder meer het stopzetten van de werkzaamheden van Robbie's Lottery via lokale banken. De Extra zegt dat er achter de schermen hard wordt gewerkt om dit naar buiten te brengen. Een vervelend punt hierbij is dat als de banken sluiten, dit natuurlijk ook betekent dat meer mensen hun baan zullen verliezen. Een man en een vrouw zijn gisteravond gewond geraakt bij een schietpartij in de wijk Santa Rosa. Daar reed in de avond een auto in de Calle Timbal langs een groep mensen die samen onder een boom zaten te praten. Vanuit de auto werd plots het vuur op de groep geopend, met de 2 gewonden als gevolg. De 2 zijn met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht en de politie is direct op zoek gegaan naar de daders. Maar tot nu toe zijn die niet gevonden. De politie onderzoekt de zaak verder. Het Hof wil van de procureur-generaal horen waarom die heeft besloten om minister Martina niet verder te vervolgen. Dat blijkt uit een uitspraak van het Hof naar aanleiding van de stap die gemaakt is door leden van de partij Corso di Nostur. Zij vinden het onterecht dat het Openbaar Ministerie wel toegeeft dat minister Martina een strafbaar feit heeft verricht, maar dat het Openbaar Ministerie dat niet verder wil vervolgen. Daarvoor zijn ze naar het Hof gestapt en die wil nu ook van de PG weten wat zijn beweegredenen zijn. Daarna wordt gekeken of de zaak alsnog behandeld moet gaan worden. 2 functionarissen van Refineria di Curaçao zijn terecht op staande voet ontslagen. Dat heeft de rechter gisteren bepaald. Volgens het gerecht is vast komen te staan dat de 2 naast het officiële aanbestedingstraject actief betrokken zijn geweest bij een parallel traject om een nieuwe exploitant voor de ISA-raffinaderij te vinden. En zij moeten hebben geweten dat daarbij een concrete poging is gedaan om betalingen los te krijgen. Het gaat om Gilbert Seintje en Michel Mario Kimburn. De een was technical manager en de andere projectcoördinator van Refineria di Curaçao. In een hoge beroepszaak tegen George Lichtveld heeft advocatenkantoor FCW Legal de zaak verloren. Het Hof heeft hen in het ongelijk gesteld. Wat overblijft is dat Lichtveld het recht heeft om in een ingezonden stuk het advocatenkantoor louche en onguur te noemen. Het gaat allemaal over een onderzoek dat is gedaan naar Sona. En Lichtveld had daar in de kranten Antilliaans Dagblad en Amigo een brief over geschreven. Daarin verklaarde hij dat het bureau louche en onguur was. Het advocatenkantoor vindt dat niet kunnen, maar is dus nu ook in een hoger beroep in het ongelijk gesteld. Het is vandaag precies 75 jaar geleden dat geallieerde troepen de stranden van Normandië bestormden om vanuit het westen Europa te bevrijden van de nazi's. Dat is bekend geworden onder de naam D-Day. In Frankrijk zijn herdenkingsbijeenkomsten georganiseerd waarbij wordt stilgestaan bij de geallieerde invasie. Daar waren ruim 130.000 militairen bij betrokken. En dat is de grootste militaire landingsoperatie uit de geschiedenis. Er worden ook speeches gegeven door de Franse president Macron en de Amerikaanse president Trump. Ze staan stil bij de duizenden gesneuvelde militairen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.